te... Oh, dit stinkt. Zo. Wow. Ik ruik het niet. Welkom in 2012, waar Bean Boozle nog een ding was. Wij gaan het terugbrengen. De volgende challenge op mijn kanaal is de Bean Boozle Challenge. Hiervoor hebben we de Pizza Challenge gedaan. Heb je die nog niet gezien, kijk hem zeker even. Voor de mensen die niet weten wat de Bean Boozle Challenge is. Het concept is dat je draait aan het rad en dan krijg je een snoepje. De snoepjes hebben verschillende smaken. Het is of een hele lekkere smaak of een hele vieze smaak. Zo heb je bijvoorbeeld voor de lekkere smaken. Heb je geroosterde marshmallow, verjaardagstaart, boterpopcorn, drop, perzik, chocoladepudding. Sappige peer, kokos, tutti frutti en smoothie van aardbei en banaan. Maar ik hou ook niet van drop. In ieder geval, dat zijn de lekkere smaken. Ik ga mijn zusje dadelijk 10 vragen stellen. Heeft ze een vraag goed, dan moet ik een keer aan het rad draaien. En dan is er dus een kans dat ik of een lekkere smaak of een vieze smaak krijg. Wat zijn dan de vieze smaken? Vies beestje. Vuil afwaswater, rotte eieren, stinkdier, kots, hondenvoer, snot, bedorven melk, stinksokken en rotte vis. Maar ik ga echt over mijn nek van gewoon alles. Vooral hondenvoer. Ja, ik vind wel, we moeten wel een poging wagen om hem binnen te houden. Tuurlijk. Maar als het niet lukt... Hebben we een bakje. Ik ga wel echt mijn best doen. Ik heb ook geen drinken. Want ik ga wel echt op de extreme mode spelen. Jij hebt Beast mode. Oké, nogmaals, ik heb 10 vragen. Heeft ze een goed, dan moet ik aan het rad draaien. Heeft ze een fout, moet zij aan het rad draaien. We gaan gelijk beginnen. Top. De eerste vraag moet je weten, aangezien ik die ook de vorige keer heb gesteld. Welke vetten zijn ongezond? Nee, hou je bek. Ja, ik ga het weer ik stellen. Ik weet niet meer of het... A. Verzadigd vet of B. Onverzadigd vet? Verzadigd. Ja, het juiste antwoord is verzadigd vet. Want vorige keer zei ik ongezond, omdat ik dacht het is ongezond. Toen was ik van nee! Ja, het juiste antwoord is verzadigd vet. Van verzadigd vet heb je zo min mogelijk nodig. Deze vetten laten het slecht cholesterol stijgen, namelijk LDL, in het bloed. Dit is niet goed voor je gezondheid, omdat te veel LDL in het bloed kans op hart- en vaatziektes vergroot. Ja, ik moet draaien aan het rad. Wat doe ik? Nee, doe nou. Zo. Snot of sappige peer? Beter dan kots. Ja, dan moet ik. Oké, gaan we. Nou, als dit peer moet zijn... Dan is het geen goede peer. Dat is geen goede peer. Maar het is niet erg. Het is niet erg. Oké. Okay. Kan ik mee leven? Heb je goed gedaan. Okay. Nou, smaak niet de best. Oké, vraag 2. Ja. Welk vitamine maak je onder invloed van zonlicht? D. Was dat dit? Kut, sorry. Dat weet ik, want ik zeg altijd, nu heb ik mijn vitamine D binnen als ik buiten kom. Ja, 2/3 komt trouwens via de zon binnen, 1/3 via onze voeding. Het advies is om een kwartier tot een half uur buiten te zijn per dag. Nou, ga ik weer. Heel leuk. Oh, dat was het. Van, hoppatee. Nee. Wat? Dit kan geroosterde marshmallow zijn of stinkende beestjes. Dat is deze, toch? Ja, ja. Go! Marshmallow, duidelijk. Ja? Ja, deze is lekker. Ja, dit is echt een kut begin voor mij. Lekker voor je. Jij wou dit. Deze is echt heel lekker. Nou, nu wil ik ook, maar ik wil niet. Wacht even. Even genieten nog. Even genieten. Even genieten. Oké, vraag 3. Ja. Hoeveel koffer... Koffie mag een gezonde volwassene per dag drinken. Oké, ik heb al een aantal in mijn hoofd, maar... 2, 4 of 6? 2. Nee, fout. Het juiste antwoord is 4. De uitleg hierachter hoeveel koffie je kunt drinken zonder klachten te krijgen verschilt wel echt per persoon. Een goede richtlijn is een maximum van 400 milligram cafeïne per dag. Dat zijn ongeveer 4 koffer koffie. Zo. Koffie? 4 kopjes koffie. Als je pre-workout neemt, want sommige mensen nemen ook pre-workout, waaronder ik, daar zit nog meer cafeïne in dan een kopje koffie, dus wees er zeker verstandig mee. Het is wel lekker. Ja, sommige zijn wel lekker. Je hebt ook echt smerig, hè? Maar jij bent. Dat weet ik. De verjaardagstaart. Ik wil die. Of vies vaatwasserwater. Oh nee, maar dat valt ook wel mee. Ja, dat is cake. Maar vies water smaakt niet zo. Nou, dan is de verjaardagstaart dus helemaal niet zo lekker. Vraag 4. Ja. Wat is gezonder? Sinaasappels eten of vers geperste sinaasappelsap drinken? Dan kan je kiezen voor antwoord A. Eten is gezonder. B. Drinken is gezonder. Of antwoord C. Het is even gezond. Ik denk
sinaasappel eten. Ja, je hebt... Weet je waarom? Nou? Als je het zo gaat persen, dan heb je niet die hele sinaasappel, weet je wel. Mm-hmm. Dan heb je alleen dat sap. Ja. En als je het eet, heb je het helemaal. Het eten van sinaasappels is inderdaad gezonder. In een glas sinaasappelsap zitten tot wel 7 suikerklontjes. Oh. Vaak wordt er ook nog suikerklontjes bijgedaan. Tegenwoordig heb je ze wel waar er geen suiker aan toegevoegd wordt. Maar dan nog heb je niet de vezels binnen die je bijvoorbeeld wel meekrijgt van het vliesje, het randje. Ja, daarom. Nou kan het uiteraard geen kwaad om af en toe een glas sinaasappelsap te drinken. Maar als je de keuze hebt en als er gevraagd wordt wat is gezonder, neem de hele sinaasappel. Helemaal. Nou. Aangezien, oh, en er zitten meer vitamine en mineralen in. Op het moment dat je hem uitperst, dan vervliegen er een paar. Dus niet alleen krijg je minder vezels binnen, maar ook minder vitamine en mineralen. Betekent wel dat ik nu... Go! Oh, dit is drop of stinkt hier? Ik heb het gevoel dat ik nu wel echt de lul ben. Het zoekt het erop. Ja, ik ben wel echt meer van de zouten drop, moet ik eerlijk zeggen. Nee, dus Waarom heb je één vieze gehad? Ja, de eerste, maar die was niet. Nee, die was niet vies. Vraag 5. We zijn op 3. Blikgroenten kun je jaren na de houdbaarheidsdatum nog veilig eten. Ja. Ja, waar? Heb ik hem nou goed? Ja. Ik heb geen ABC'tje nodig. Het is wel zo dat er een datum op staat. Maar dat is gewoon... Je kan hem na die datum nog zonder risico eten. Maar de smaak, kleur en geur van de groenten kunnen wel achteruit gaan. Het is overigens ook niet zo dat blikgroente ongezonder is dan vers of diepvries. Tenzij er zout of suiker aan toegevoegd is. Maar als er op staat 0% suiker en zout aan toegevoegd is... Blikgroenten eten gezond. Ja, dat doen ze voor smaak en houdbaarheidsdatum. Maar tegenwoordig heb je ook zonder suiker, zonder zout, even gezond, lekker doen, heel makkelijk. Ik ben wel goed bezig. Ja, je bent zeker goed bezig. Nee, je hebt die al gehad. Ik vind, ja, rot ei of geboterde popcorn. Die heb je toch al gehad? Oh nee, jouw marshmallow. Nee. Oh, dat is een ei. Oh, Heb ik ooit een rot ei op? Nee. Maar heb ik ooit wel zo'n stinkbom geroken? Ja. Dat is precies hoe het... Ik vind het heel leuk. Nee, niet ademen mijn kant op. Ik ruik dat. Volgens mij zijn we bij vraag 6. Oh. Een tosti kaas bevat meer calorieën dan een boterhamkaas. Is dit waar of niet waar? Niet waar. Ja. Het bevat precies hetzelfde, ja. Of je het nou verwarmt of niet. Maar sommige mensen denken dat het roosteren van brood of producten meer calorieën geeft. Doe het niet. Een tosti kaas is precies hetzelfde als een boterham met kaas, alleen dan warmer. Nou, Jan, even wat moeilijker. Ik ben echt steeds de lul. Ja. Kots of perzik? Oh mijn god, ik wil niet. Kots en rotte ei zijn echt eerlijk gezegd veruit de slechtste, denk ik. Alsjeblieft, hè. Kom. Go. Die rotte ei zit nog op mijn maag. Ja, maar dan misschien heb je nu perzik. Oh, dat is perzik. Ja. Dan vind ik het gelijk niet meer leuk. Nee, dat is beter. Maar het is geen lekkere perzik. Nee, ook niet. Hij is over de datum. Oh. Over de datum perzik. Volgens mij, vraag 7 ondertussen. In een tomaat zitten wel 15 E-nummers. Wat? Waar of niet waar? Een E-nummer is bijvoorbeeld voor houdbaarheid, maar ook smaak en kleurstoffen. Oh, ik denk niet waar. Dat is waar. Ik gokte. Water is bijvoorbeeld ook al een E-nummer. Dit is onderzocht door de Universiteit van Wageningen. In een tomaat zitten tot wel 15 E-nummers. Er zitten er 10 tot 15 in. Ook een biologische tomaat. Dus draai maar. Kokosnoot of bedorven melk? Is dat dit? Ik proef nog die ei. Ik wil, oké. Dit is kokosnoot. Dit is wel lekker. Ik heb nog niet. Ik voel nog die ei zitten. Nou, nu gaan we even door naar misschien wat moeilijkere vragen. Hoe lang moet je hardlopen om een reep chocolade van 75 gram, dat is zo'n 400 calorieën, te verbranden? Antwoord A, een half uur. Antwoord B, een uur. Antwoord C, anderhalf uur. Of antwoord D, 2 uur. Ik denk 2 uur. Nee, het hangt wel echt af van verschillende factoren. Was het anderhalf? Nee, het was een uur. Maar ja, het hangt af van je gewicht, snelheid,
Maar als je een gemiddeld tempo jogt en dan ongeveer een uurtje lang, want je zo'n 400 calorieën. Maar je zei lopen, niet joggen. Hardlopen zei je. Oh, ja, nu kloppen mijn berekeningen weer. Maakt mij niet uit of jij luistert of niet. Jij moet draaien. Oh, nu krijg ik kleurkorm. Nou ja, het is of smoothie of dode vis. Nee, ik heb deze. Hè? Nee, hier deze. Dat is banaan aardbei smoothie of dode vis. Nou, als ik die smoothie heb, is het wel heel lekker. Oké. Okay. Yes, yes. Het moest een keer, kom op. Dat is heel vies. Ja, wat dacht je dat ik net had met rot ei? Lekker man. Even lekker kouwen. Nou, omdat je deze vraag zo leuk vond met calorieën verbranden, doen we er gewoon nog eentje. Nog even. Mag ik een slokje? Ja, neem maar een slokje. Nou ja, je vond het zo leuk, die calorievragen, doen we er gewoon nog eentje. Ja, geweldig. Hoe lang moet je ongeveer skiën? Skiën, weet ik veel. Om een braadworst te verbranden. Braadworst hoort natuurlijk een beetje bij de skivakantie. 15 minuten, 25 minuten of 35 minuten? 25. Fout. Was het 35. 35? Ja, in een braadworst zitten ongeveer 280 calorieën. En dan moet je zeker 35 minuten voor skiën om dat te verbranden. Misschien wordt er 5 om 5, dat zou wel eerlijk zijn. Deze had ik. Drop of stinkbier. Maar ik hou. Oh ja, het was zoete drop toch? Ja, ik vind de zoete drop niet zo lekker, moet ik eerlijk zeggen. Gaan we? Zoete drop. Ja, dat is minder erg. Door naar de volgende. Dat vind ik wel chill. Ja. Klaar, laatste vraag, tiende vraag. Yes. Waar zitten meer calorieën in? In een beker chocomel of in een glas bier? Bier. Fout! In een beker chocomel. Op basis van volle melk zitten er ongeveer 222 calorieën in. En een glas bier bevat ongeveer 90 calorieën. Betekent overigens niet dat bier gezonder is dan chocomel. Bier is helemaal niet gezond. Alcohol doet heel weinig goed voor je. Durf wel bijna te zeggen niks goed voor je. En een glas chocomel zitten nog dingen zoals eiwitten in. Calcium en nog wat andere vitamine en mineralen. Soms zit er vitamine D zelfs in chocomel. Zo, dan hoef je die zon niet meer. Jawel, nog steeds. Want er komt maar 1/3 van vitamine D via de voeding binnen. 2/3 via buitenkomen. Dus kwartiertje tot half uurtje wordt aangeraden. Komen we er toch nog op terug. 5 om 5. Ja. Dit vind ik leuk. Ja, vind ik leuk. Ik ging zo goed, hè. Rotte ei. Nee. Ja. Doe maar even lekker. Dat is lekker. Ja, genieten. Sowieso geen rotte ei, want anders had je het nu al geweten. Maar dat is niet lekker. Toch wel? Ik weet niet, maar ik ben niet zo. Ik weet het niet. Nee, godverdomme, oké. Okay. Ja, je merkt wel wanneer het rotte ei is. Yes! Oh, we hebben er allebei gehad. Welke hebben we nu niet gehad? Want dit waren alle vragen. Wacht even. Oh my god. Oké, okay, we hebben er maar 2 niet gehad. We hebben chocoladepudding of hondenvoer niet gehad. Oh, maar daar ga ik echt over mijn nek van. Of tutti frutti en stinkende sokken. Die tutti frutti is echt heel lekker. Oké, dan gok jij het op tutti frutti en ik op chocolade. Dan hebben ze allemaal gehad. Hé! Hey! Dat mag niet. Ja. Heb je een vieze? Denk het wel. Pak een ander. 3, 2, 1. Oh, dit is karma. Lekker smakken. Lekker. Als merk. Ja. Mm. Nee. Dit is geen chocola. Dit is hondenvoer. Nou, ik weet niet of het tutti frutti was, of die sokken zijn gewoon oké. Okay. Je hebt of tutti frutti of stinkende sokken. En jij zegt, stinkende sokken. Misschien is dat oké. Okay. Wat is dat? Het kon erger, ik weet het niet. Nou, dat is ook weer gedaan. Nou ja, vonden jullie dit leuk om te zien? Willen jullie nog een challenge zien? Hebben jullie ideeën? Laat het dan zeker even weten. Anders verzinnen we zelf wel weer een challenge. Yes. Kijk, en dan zo mooi zo. En dan mooi weer, alsof het nooit gebeurd is. Daarom. Laat zeker even een blauw duimpje omhoog achter. Abonneer op mijn kanaal als je nog niet geabonneerd bent. Druk gelijk even op dat belletje, want dan weet jij wanneer ik weer heb geüpload. En dan zie ik jullie de volgende keer weer. Bij een nieuwe challenge. Doei! Doei!